Ik eet die lerensie. Wat? Dan gooi je weg. Maar ik eet die lerensie. Hij was net lerens op. Zeg, dat denk je eens op post. Wat doen zij? Zij is mal. Ik zou nog nooit aanzetten. Hij zit zwart aan. Nou, liever nog 7 minuten. Liever nog. Dan gaat ik wel eens zien. Ja. Please. Nee. Ja. Para chinelo. Para chinelo. Para chinelo. Nou, wat kan ik doen voor je, Debbie? Alsjeblieft. Can you go? Can you go? Oké. Hier is de sta je recht. Niet dat ze me naar jou gaan, maar ik wil boek heen. Hoe wil je? Zien zij. Ik ga veel klommen, een groot stukje niet. Als je het McDonald's een keer dan. Zet er iets op je, zet jij hoor. Ik heb het wel nog niet. Dat kan je even zien. Laat me nog zelf zien. Ik weet het geen zien, maar dat heb ik. Kunt je McDonald's ook eens. Oh, zo moet ik niks. Die eieren toen wat er is nou zo komen wat ik nog bij. Hij is zo McDonald's eten in de boom. Hij is bijna McDonald's te krijgen. En ik denk dan gaan een stuk. Ik heb McDonald's gekregen iemand. Hij is bij mij nu. Ja, ik moet er iets geholpen. Ze kan niet. Ik ga wel eens ik was aan het weten. Maar dan had je dat geen. Je hebt geen zieke nog gegeven. Je gaat van je gaan, Mosie. Want je gaat zien, was. Ik ben zieke dat laat zien. Ik ben zieke verslagen. Nog maar nog een stukje. Zij gaan. Wat dan? Zo, kijk. Ik meine, die iPhone. Dat was net een stukje kwijt. Money, ze biedt de heel vaak. Dat gewoon te bieden. Beter stukje. Hij kan niet klagen krijgen. Nee, bij mij. Oeh, je bent ook eens even. Ja, je ziet, iets was en dan mij dan. Nee.